Woensdag werden in het voormalig stationsgebouw aan de Stationsstraat in Zwamen een grote hennepkwekerij aangetroffen. Volgens de politie zou in het pand zo'n 1300 planten hebben gestaan. Eén persoon is in het pand aangehouden. De politie heeft anonieme tips gekregen, waarop agenten woensdagmorgen in het pand gingen kijken. Eenmaal binnen in het pand bleek het al snel om een gevaarlijke situatie te gaan. De stroom bleek illegaal afgetapt. De politie moest dan nog wachten tot medewerkers van Innexus de stroom hadden afgesloten. Pas daarna kostten de hennepplanten en de apparatuur weer geruimd. En een 43-jarige man uit Arnhem, die in het pand aanwezig was, is door de agenten aangehouden. Het kan goed zijn dat de politie nog meerdere personen gaat aanhouden in verband met deze hennepkwekerij in Zwamen. Ook is de politie nog nadrukkelijk op zoek naar mensen die meer informatie kunnen geven over de hennepkwekerij. De politie komt graag in contact, bijvoorbeeld met omwonenden of mensen die de afgelopen tijd opvallende zaken hebben gezien in de buurt van het stationsgebouw. Iedereen die mogelijk meer vanaf weet, kan met de politie bellen via 0900 8844.